De komende vrijdagavonden staat in 4 wijken van Venray Street League voetbal op het programma. De eerste avond stond in het teken van het teamtenues uitdelen en een training van de zaalvoetballers van Lake Valley. Dit is de tweede editie van het sportevenement waar 5 teams uit onze gemeente aan meedoen. Nou, we vinden het ook mooi dat er in de wijken de speelveldjes ook daardoor beter gebruikt gaan worden. Sport is toch iets wat we hopen dat iedereen gaat doen en blijft doen. Maar sport is ook een middel om elkaar te blijven ontmoeten en sociaal contact te houden. Dus we hopen dat dit zijn vruchten afwerpt en dat we elk jaar weer een mooie editie neer kunnen zetten. Ook al draait het meest van de tijd om het voetbal, toch is dit niet het belangrijkste aspect van de Street League competitie. Wat we doen is een soort voetbaltoernooi waarin teams uit verschillende wijken met elkaar de strijd ingaan op 3 onderdelen. Dat is het voetbalcompetitie, buurtbijdrage moeten ze doen en een fairplay klassement. Het initiatief komt van Via VVV, de maatschappelijke stichting rondom de Venlose eerste divisionist. Zij zijn ook met het idee van de buurtbijdrage gekomen. Ja, buurtbijdrage is een beetje wat vroeger heitje voor karweitje was. Als team gaan ze dan een leuke activiteit in de wijk doen, daar kunnen ze punten voor scoren. En die activiteit dan moet minimaal een ontmoeting met andere mensen of organisaties in de wijk zijn. En dat kan zijn van het bezoeken als team van het verzorgingstehuis om daar spelletjes te spelen. Het kan zijn rotzooi rondom een school opruimen. Sommigen hebben zelfs als een wat ouder team een sportactiviteit voor de jeugd in een eigen wijk georganiseerd. Nou, dat zijn allemaal leuke voorbeelden waardoor je op een leuke manier activiteiten kan doen in je wijk. De deelnemers zijn allemaal onder de 17 jaar en kunnen als jongens, meiden of mixteam deelnemen. Ze hadden allemaal hun eigen beweegredenen om hieraan mee te doen. Omdat het leuk is en voor de sportiviteit. Omdat ik het leuk vind en gewoon gezellig met vrienden en zo. Ja, dan kom jij uit Zevenum, hoor ik. Waarom doe je dan hier in Venray mee? Want ik zit hier op school in Rijnland en die zijn met mijn vrienden en we hebben gewoon gezellig met mijn vrienden. Wat vind je er leuk aan? Voetballen en goals maken. Ja, gewoon leuk en gewoon gezellig en gewoon je talent laten zien. De komende vrijdagen doen de voetballers in volgorde het Brugske, Veltum, SV Venray, de Brabander en Landweert aan om een potje te spelen. En vervolgens sluiten we heel mooi af met alle teams regionaal in het stadion VVV de Koel. Waar teams uit Kreeveld, teams uit Venlo mee gaan doen. En nogmaals gezellig samen zijn en sportief bezig zijn. De wedstrijden in de wijken zijn allemaal tussen 6 en 8 uur 's avonds te bezoeken op de komende 5 vrijdagavonden.